Justrion leverde MHB nog de grote schermen bij het rederiet-evenement de Zilveren Bal. Maar eigenaar Martin Hielkema is benauwd dat het misschien het laatste grote evenement west had de komende tijd. De agenda rent al aardig leeg. We hebben nou ongeveer 40% van onze opdrachten voor de komende 4 weken die ben alweer geannuleerd. Nou goed, ter onzekerheid verwacht je ongeveer 80% wel geannuleerd gaat worden. Een strop voor het bedrijf, maar ook voor het seniorman personeel van Hielkema is het een onwisse tijd. We hebben arbeidsverkorting overreden bij het UWV. En nou goed, we moeten zien hoe het gaat erin. En nou ja, we hopen daar net gebruik van te hoeven te maken. Maar als het nodig is, dan, dan zou dat wel een consequentie wijzen kunnen. Dus biedt deze crisis er kansen, denkt Hielkema, bij gelijks met digitale live-evenementen. We hebben nu eigenlijk al een platform dat klaar is om online een evenement te kunnen houden. Dat houdt in dat mensen net met fysiek naar het evenement daar hoeven te komen. Maar online inloggen kunnen en dan vragen kunnen stellen aan een spreker of aan een raad van commissarissen. En op die manier toch interactie kunnen houden.